Goedenavond bij ons, Kevin en John. Goedenavond beiden. Goedenavond. Jullie zijn naar Brazilië geweest, naar de carnavalstad. En hoe was het? Naar Rio de Janeiro. En hoe was het daar? Kunnen dat eens wat meer zeggen? Eigenlijk onbeschrijfelijk. Ja, onvergetelijk. Ja. We hebben het toen gezegd, we laten het op ons afkomen. Ja, en het was ook zo. Het was heel leuk. We wisten ten eerste niet wat ons te verwachten stond. En dan, we werden op de luchthaven ontvangen door een prachtige gids. Dat klikte van minuut 1. We stapten daar in een eigen airkoelde bus. En onze verlof die begon. Ja. Dat was ongelooflijk. Ja, het was ook een heel mooie combinatie. Het was carnaval, maar dan ook het bezichtigen van Rio en al de rest. Hè. Ja. Het was heel mooi geheel. En van waar was het idee ontstaan van naar Rio te gaan? Ja, uiteindelijk was het van het ECV, van de Europese carnavalvrienden, met Marino en Cindy. En toen hadden we zoiets, ja, die willen het inrichten. Het is 30 jaar geleden, dus ja, begon mee. Hè. Wie is er allemaal geïnteresseerd? Ja. Hebben ze een rondvraag gedaan? En we bleek dat we met 30 man waren, met 30 personen. Ja. En dan hebben ze eerst een voorvergadering gedaan van wat verwachten jullie of wat kunnen we verwachten? En dan hebben ze gezegd, oké, nu gaan we dat een beetje uitwerken, zodanig dat we dat niet ineens in de volle pot moesten betalen. En dan hebben we dat kunnen afbetalen. Ja. Al, ik bedoel, telkens sparen. Ja. En dan kwam dat is leuk, hè? Ja. Allee, goed systeem, hè? Ja. Ja. Maar uiteindelijk was... Allee, ja. Het is eigenlijk moeilijk voor na te vertellen, hè, John? Echt. Dat is zo, ja. Zien het, je bent nog echt aan het nagenieten. Je bent nog echt aan het nagenieten. Het is hier warm. En, ja. En leuke anekdotes meegemaakt daar? Dan? Ja, we hebben veel gelachen ook. Ja. Maar allee, we waren in een groep, maar ook van alle kanten van België, maar dat klikte. Ja. Ja, en er is geen minuut ruzie geweest. Nee, zeker niet. Dus, niet tegenstander dus, dat je van verschillende provincies bent. Ja. West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen. Magnifiek. Ja, alles klikte goed. Ja. Nee, tegen mij moesten ze zeggen, negatief punt, ja, ik kan het niet zeggen. Het wc-papier, ja, dat is juist. Tijdens de reis, het enigste. Ja, wij gebruiken veel wc-papier in België. Ja, en iets dikker. En ook heel waarschijnlijk heb je heel mooie dames gezien, denk ik, daar dan wel, hè, met de carnaval. Ja, het was, was echt wel mooi. En of dat dan dik of dun is, die geneerden hun eigen niet, die gond voor hun groep. Ja, dat is ook zo. Was magnifiek. Ja. 5.000 tot 6.000 man voor één groep. Ja. We hadden dan, op tv zoiets. Ja. Maar dat konden wij ons niet echt voorstellen. Hè? Nee. Eén wagen, dat is gemakkelijk de breedte van 3 bussen. Hè? Ja. Het was magnifiek. Ja. We hebben nadien ook zo naar de samba-school geweest. We dachten gewoon bezichtigen. En hoe dat de kledij wordt gemaakt en de panningen. Dat is onvoorstelbaar hoe dat daar niet in zit. Ja, klopt. Ideeën opgedaan voor het naar hier over te brengen? Ja, alleen we denken dan al een aantal jaar verder, hè, naar onze jubilee. En dan willen we toch wel zoiets doen. Allee, in de naart, hè, maar dat kunnen we niet. Maar allee, ik denk wel, met een beetje goede begeleiding, hè, dan gaat dat goed komen. En, We waren op die hippodroom. Om 7 uur waren we daar, allemaal dezelfde t-shirt, een armbandje gekregen. Maar dat was uiteraard voor VIP's, hè. Allee. En dan om 8 uur begon zo de animatie. Maar je staat op die strip, die is 800 meter lang. En je staat er te wachten, zijn we nu bezig, publiek. Dus 85.000 man, hè. En dan bekende zangers die van Brazilië passeren en iedereen werd er waanzinnig, hè. En dan wordt er vuurwerk afgeschoten. Dat wil zeggen dat er een groep gereed staat. Ja, dat vuurwerk heb ik in Artselaar nog niet gezien. En hier in Mortsel weet ik het niet, dan moet ik aan mijn collega hier vragen. Dus je hebt ook altijd feest en echt slapeloze nachten achter de rug. Ja, eigenlijk inderdaad. We hadden een 9-daagse reis, maar eigenlijk hebben we 10 dagen weg geweest. Dat is zo druk. Ja. En hoe is het, het is aan het afkorten, voor hier in Mortsel, hoe is het met de carnavalstoet in Mortsel gesteld?
Ja, ik kan alleen maar zeggen, zeer positief. Het weer ziet er ook vrij goed uit, dus daar gaan we vanuit. Maar allee, ik ben weer al blij. John staat ook naast mij hier. Dat we de Morselse groepen weer al zien hier. Prachtig, hè? De muizen, het bakje, de kokkenoten. Fantastisch werk weer al geleverd. Ook onze eigen Carnamor. Ook helemaal nieuw eigenlijk. Dus allee, dat doet ons groot plezier. En ook heel speciaal, Morsel TV. Sint-Josef, de voetbalclub, 60 jaar bestaan, gaan ook mee rijden in de stoet. Dus dat is ook weer al, allee, vind ik heel mooi. Dat doen misschien weer al voor de toekomst denken dat er een aantal verenigingen van Morsel mee kunnen doen in de stoet van Morsel. Goed. En wanneer, de vrijdag begint dan met de seniorennamiddag, klopt het? Ja, inderdaad, de vrijdag, seniorenmiddag, aan jaar 68 in Roevelaan. 1 uur gaan de deuren open, 1:30 starten we, met 3, 4 prachtige artiesten weer al. Gratis koffiekoek en koffie voor elke senior. Ja, oké, dan moeten ze zeker komen. Voilà, en het is warm, hè? De zaterdag om wat duur begint de stoet juist. En welke parcours, want er zijn al veel ook al gevraagd, welke parcours dat ze gedaan? Ja, we doen, we gaan eigenlijk starten om 2 uur. Vertrekt de stoet, neer Roevelaan, Drapstraat. Ja. Hè? Dan gaan we een stukje Lierse Steenweg. Ja. Meijerlei. Van Dijkstraat, Merseldorp, rond de kerk, en zo Sint-Benedictuskerk, langs. En dan gaan we zo richting Stadhuis, waar de tribune staat, de kermis. Dus dat is eigenlijk de finale. Ja. Die finale. Ja, we kijken er weer naar uit. Hè. Goed, ik zie twee heel gelukkige gezichten. Mannen, Kevin, John, hartelijk dank voor dat interview. En we gaan elkaar de zaterdag ook sowieso terugzien. En veel succes nog verder. Dank je wel. Oké, dank je wel. Alaaf.